Gedeputeerde Carla Brugman heeft maandag in alle vroegte een gat gemaakt in de Oude Dijk in Ooyen. Daarmee is een belangrijke mijlpaal bereikt bij gebiedsontwikkeling Ooyen-Wansum. Nou, hier is het allemaal om begonnen. Zeg maar de nooddijken die er toentertijd zijn aangelegd naar het hoogwater. Die bleken toch niet de goede dijken te zijn en op de goede plek. Daarom is er nu een heleboel gebeurd, andere dijken neergelegd. En nou mag deze dijk waar we nu op staan mag weg. Het is niet alleen de veiligheid van het hoogwater, maar ook heel veel natuur komt erbij. 350 hectare natuurgebied komt erbij. Dus er speelt een heleboel hier in dit gebied. Als alles volgens plan verloopt, worden de werkzaamheden eind 2020 afgerond. Maar volgens Kees-Jan van den Herik moet er nog veel werk verzet worden. Ja, dit wordt natuurlijk nog helemaal ingericht. We staan nu echt nog in een bouwgebied. Je moet je voorstellen, dit gaat nog helemaal omlaag gebracht worden. Er komen nog stapstenen in het gebied. Er worden overal nog ingangen gemaakt. Alle hekken moeten nog worden geplaatst. Maar we hebben ook nog een aantal grote zaken die op de rol staan. Zoals bijvoorbeeld de rondweg waar de grote liggers in geplaatst worden in juni. Brugman spreekt van een gebied van onschatbare waarde. Ik denk het wel, ja. Zeker. Dat moeten we ook promoten. Hier mag je trots op zijn dadelijk. Het wordt volledig vrij toegankelijk. En er komen inderdaad ook wandelpaden, struinpaden. Er komen bruggetjes. Er komt een uitkijktoren ook in dit gebied. Eigenlijk wordt het helemaal ingericht ook voor bezoekers. En fietspaden zijn er ook, maar die lopen meer over de dijken en langs de flanken van het gebied. Voor recreatie, dus waar je fijn kunt fietsen, waar je heerlijk kunt wandelen. Wat ik zeg, er komt zoveel natuur bij. Dat is wel bijzonder. Dat wordt een parel.